Ja, het plak van de bekende Nederlandse sterrenchef Johnny Boer. Hij mooie joert en moon dus prioen voor Nederland. 24 gerechten komen bij hem langs. Want 24 landen staan hier in de boxes hier. Daar erop is box nummer 11. En dat is het plak dat Nederland mooi aan de bak maakt. Ze zullen het ook Rieselijk dreig krijgen. Zijn ze kansrijk? Natuurlijk zijn ze dat. Ze hebben echt een heel gaaf ding. En ze hebben hele mooie smaken. Maar ja, je weet niet wat de rest van de 24 gaan koken. Uiteindelijk zijn ze uit die 60 zijn ze al hier. Dus dat is al mooi. Ja, er zijn natuurlijk altijd landen als Scandinavië die eigenlijk altijd goed scoren. Dus ja, je weet het niet. Maar de man staan er goed voor, zeggen alle experts. Nou gaat het erom dat ze haar steende houden kennen in het gekkenhuis dat de Bocuse d'Or heet. Hoe is dit als fjouwer in Lien? Het is weer wat groter geworden. Hè? Het is elke keer weer bijzonder als je hier komt. En het is wel leuk ook nu kunnen kijken wat andere landen aan het doen zijn. Het is bijna een voetbalwedstrijd. Vroeger was voetballen werden, voor een groot publiek voetballen. En als dan nou aan het koken is voor een groot publiek, ja, dat is heel bizar. Maar het is bijna geen informatie. Lars Aukema rek op het laatste moment blessure aan zijn hoorn. Hij mag nou bij de keuken staan als coach, maar zelf staan als kok. Die draaien wil hij weer maatje. Ik heb er heel lang van uitgedacht, ik wil het altijd wel. Gewoon hetzelfde traject wat Jan het doen eigenlijk. Daarna is het voor mijn werk bij de Libraï is het bijna net te combineren. Maar nu begint het weer te kriebelen van ik mis nou het koken bij de wereldfinale. Het liefst of jou is denk je zelf dan ik. Morgen om 1:05 zal duidelijk wijzen hoe het Nederland het dien had.